De provincie Friesland hier klagen over het jeddere tijdstip 8 augustus, omdat deze datum midden in de vakantie valt. Wij zijn blij met de stappen die de KNSB en NOC-NSF nemen. En het uitstel past dus op zichzelf prima. Wij willen dit goed bepraten kennen, de uitkomst van dit geheel, met uw steden en ik met de inwoners van Friesland. En dat ken in augustus ik wel, alleen er zijn heel veel mensen op vakantie. En wij herlouwen dat we dat dwang kennen op het moment dat iedereen weer waarom is. De KNSB en het NOC-NSF hebben Jenjonken ik een besluit namen over het financiële onderzoek. Dit zal net meer dienen worden troch Ernst Young, maar troch een ooraccountantsbureau. De initiatiefnemers van het IJsdom in Almere hien bezwierens in Ernst Young. Het bureau zou de hoesaccountant van de NOC-NSF wezen en in het verliezen ook voor de provincie Friesland en Tial werken. Wij hebben zo in het kader van de absolute zorgvuldigheid. En daar word je enkele concessie aan. Zeiden we oké, het helpen kan om daar een orenpartij in te zetten. Een orenaccountant die dat onderzoek doet, dan vinden we dat prima. Dus daar geven we verzwaring. Dit is voor de initiatiefnemers van het IJsdom in Almere Liekels net genoeg. Ze zetten haar een kwart pleits in de KNSB en het NOC-NSF terug. Nevens de initiatiefnemers hebben het Reetriedersboen en de NOC-NSF de spulregels veroren. Almere claimt de wedstrijd om de topsportstatus al woon te hebben.